in de categorie voorkeur van een speler. Matthijs de Ligt noemde afgelopen week Danny Blind als mogelijke opvolger van Bos. Na de deceptie bij het Nederlands elftal is Blind even geen trainer meer. De Ligt noemde Blind een goede trainer voor Ajax. Het is alleen de vraag of hij zich zo snel alweer in een nieuw avontuur wil storten. Als dat er gaat, ga ik niet mee in allerlei speculaties. Vandaag is de cirkel echt vol. Natuurlijk, Louis van Gaal. De droomtrainer voor veel Ajax-fans komt eigenlijk altijd wel in beeld als het gaat om een trainersfunctie bij Ajax. Maar willen die twee überhaupt nog wel samenwerken na de Cruijffrevolutie, waarbij Van Gaal door zijn grote liefde Ajax aan de kant werd gezet? Ook de naam Frank de Boer werd even genoemd. Vier landstitels met Ajax, maar dat werd snel ontkracht door broer Ronald. Volgens hem heeft Frank zijn zinnen gezet op een buitenlandse club. Dan wat minder wishful thinking. Voormalig PEC Zwolle-trainer Ron Jans zou volgens kenners de beste keuze zijn voor Ajax. Hij trainde weliswaar geen grote clubs, maar heeft veel ervaring. En met zijn sterke karakter schijnt hij niet bang te zijn voor de slangenkuil die Ajax bij tijd en wijle is. Ook Jaap Stam wordt genoemd. Eerder bij Jong Ajax en hij miste afgelopen seizoen op een haar na de promotie naar de Premier League met het Engelse Reading. Of Marcel Keizer, momenteel trainer van Jong Ajax. Zijn trainerscarrière is weliswaar pril, maar draaide met jongens als Nouri, Van de Beek en Frenkie de Jong een zeer goed seizoen in de Jupiler League. Tot slot de Duitser Roger Schmid. Hij was onder andere trainer van Red Bull Salzburg. De club die Ajax in 2014 tot twee keer aan toe volledig van de mat speelde in de Europa League. Ik denk dat we de laatste drie minuten wat beter waren. Volgens kenners komt de speelstijl van Schmid sterk overeen met dat van Bos. Aantrekkelijk en aanvallend voetbal.